De gemeenteraad van de Frieske Marne verhoort de officiële naam van de gemeente van de Friese Meren naar de Frieske Marne. Dat is juist jong besletten. De nieuwe naam werd op 1 juli 2015 invierd en dat kostte 2 ton. 19 raadsleden stemden voor de Frieske namen, 12 keer de Nederlandse namen. Het bestuur van de Vogelwacht Grauw maar de discussie omgaan hoe het alles net afschaffen van het ijsziekje. Dat is de uitkomst van een speciale ledenvergadering die tussen jong houden waard. Nevens het bestuur van de Vogelwacht is het meenemen van de aaien min voor de liep. Maar wil net in die discussie omgaan, omdat het te gevoelig lijkt. Op de Jiskenhuisterveert bij Jiskenhuizen is gistermiddag het Wjeljocht inslaan naast een zielboord met 5 banden erin. Na een van haar 112 bellen hier waard het groot alarm slaan en die een 4 ambulances en een trauma-heli gauw te plak. 4 van de 5 opvarenden zijn uit vastwaardig naar het ziekenhuis gebracht. De Friesland Zorgverzekerder en de Friese gemeenten komen met een grote publiekscampagne over de gevolgen van de nieuwe Zwargwet. De Tweede Kamer stemt nu elke dag in met de nieuwe wet. Die gaat op 1 januari stakken hier in. De wet houdt in dat een soort van de taken van het Rijk overgaan naar de gemeenten. De zorgverzekerders krijgen een grote rol bij de uitvoering. Joen en vannacht kleert het op. Het wordt 9 graden. Morgen droog, zinnen en een temperatuur rond 22 graden. De wind is matig en komt uit de eerste bij.